Dus mooi vazh-valan. Vazh-valan. Neem la keer. Dan komt er weer 1100 sammers. Je go zeer wit hoeft we zal wat timiden duik en die keer niet moet kosten moesten. Toen je geen dag van go zien wie zijn die mee. En ja vazh-valan wie ze peden niet mee. Mais più vazh-valan. Vast più. Vast più. Che fa te ma cas me neem la kasje. Ah ja. Vazh-valan. Allez je de vazh-valan de bella. Ah, maar wie je dieren nach verdomme, wie je kan mooi zag. Ja. Maar je dieren nach wel, weet je wie je de winkel de dak ook. Ah. Met een fine tuin met vaar. Mais wat tu da reida aliesa imperial vazh-valan. Bewa lo dan nieuw pijan dem lakker toch maar hebben. Mais wat nitrade non è vecchio roi la pièce vazh-valan. Non? Wie je krijgt. Peter frikoiou wie je. Ja. Mais goulad no gozine. Voix Restaurée. Ja, dan zien ze ook in die meen. Maar wie ze je een taart die soms gaat le nieuw maar je naar wie man de hoeler. Als je lieten gaat ook. Lieten die in de doos weer meegedagen, lieten die voor wie de boterken. Ja. Ja. Mais wie que massa vazh-valan placentat. Vazh-valan weet je wie je placentat. Placentat. Ja, alleen wie je soms kan taart. Een taart en drie soms ja. Ah ja, maar drie. Dat moesten we zien. Ze worden receive banti bedoelen banti. Hoe doen we al la teun, que zitten we hier receive maar begonnen. Ah ja. En daar wie je en dan jou ze mee binnen maar. Ja ja. Wie que nitra, wie que je nitra. Hallo, pas neuf. Ja. En dan. Daar wie je nu bij de wisje wie je schreeuwen in bando. Publication maar ja is maar. Nee. En hoe zien wie zijn die mee naar wie je Peter les parents proches. Les oncles, un tontonio, un broeder, dat reizen, dat voisin, dat die mee. De soms katten schrijven niet man. Goed, ne? Goed die mee. Hoe zien we preparatie in de frikoiou? Hoe zien we preparatie in de frikoiou? Dat was peden doet. Ah, en doet je peden, ja. Dit toos ik deze ook frikoiou. Ja. Niet dat je peden doet. Nee, pas galisé ook is waar. Non, dat je aan de ene aan de nieuwe maaie, dan moet de planeer daarheen. Je dat leek tegen de wijn, dat de beter reden niet rond overkomt. Ah ja. Ja. Ah ouais, je sais pas que je vais dire. Ja. Wie frieten, dan kan pas frieten, dan wie je het wat weer. Dan gaan we je naar kaffe. Maar wie que maar het bekleden dra mi kas toa. Ah, ben Afriko. Afriko is ik lees waar meest, bij die planeer per dan wat die de neven. Wie is Afriko. Ag toen de Peter Afriko nog wie kas op planemon. Ah ja. Op planemon. Als je dat koekje niet was, en nog niet wie je behouden kan. Ah ja. Rijbi, wie renkt het nou? Ah, rijbi je renkt. Doe je voor wat dan deze zal fleuren, ga maar naar man. Ah ja. Wie maar man, wie kas moest. Pupine gas heb je niet zeker. Ja. Oh, zei dan, denk nog eens je wat loopt. Oh. Zo maar wie is gedien met de per pimler. Maar dan wie kas ook Afriko. Ja, wel friko, wie prepare friko. Ik wil Charlie friko die scheren, ik ben daar beter nog wie ze ben over friko wie ze pijnen hoe nu ze horen kan. Met allemaal nonnen, daarna gaan we over friko. En wie ze het ook kan, dan stripo wie ze pijnen gewoon al, wie ze toch stripo daarin. Nou wie ze, weet je wie ze spindelen bij friko, nou wie ze kan sturen maar. Nee. Het is mooi dat ik stripo zijn. Heb ik wel baguette. Ja, wie ze baguette. Ja. Ja. Mais je prépares, parce que je chante de woorden, je prépares un stripo. Ja, een stripo, dat zullen ook nog eens dat jaar een stripo. Ja. En je jaren, dan zei je stripo. En ben wie je daar toe stripo, hoe wie je dansen. Ja. En wie je naar cadeaus ompen, en dan wie je kijkt, wie je kan, weet je. Ja. Weet je, roze stripo dan... Een stripo, hoe zie je, wie je, wat de meegedaan, naar bieden dan, en wie je roze stripo. Maar nog wie je stripo, die zei met women, nog een stripo daar. Nou, wat doet is waar wie prepareert. Wie prepareert frikoiou, ja. 3 jaar frikoiou wie je. Ja. Dat was eerst wie ze pepe toen duur waren, wie binnen even schijnt wie ze pepe, wie ze in het leven zijn. En de reden deze, wie ze kimmen met hij aan toos naar wie ze bij service, service wie ze doet aan frikoiou. Jong, wie ze volonteert tot aan de service. Wie ze volonteert dan wie ze plezier hadden. Ja. Absolument, parce qu'il m'a fait changement, parce qu'il me commence à des visquettes, d'amis comme de stup is mooi waar met. Ah. Arrêtez de gars à planer, qu'est-ce que Ja, en deze stint nog
En nee, wie zag ik nu aan de partien. En toen hij jou thuis om samenschanten dan te gaan nemen. En wie ze benieuwd naar zo'n, dan getunen benieuwd naar gewoon maar. Wie ze zo'n, gewoon kan nemen, wie passeren heel jou. We hadden wie gezongen met wie passeren heel jou. En misschien dat bij partien, wie ze, via de nee, wie ze afvragen, toe, de boeien en ik zei via die planeren en wie ze daar. Ah, ja. Ja. Ah, waarom misschien maar een ding, ja? Ja, de frikoiou waarom misschien die gaf aan de visie. Ja, die nou? Ah, ja. En dan was benieuwd naar moment. Wie nieuw waar je naar wie ze gewoon kan de nee dan te planeren. Ah, ja. De nee die wat je planeren. Peter was. Wie ze hier daar af, wie ze precies zijn, je waar was rood dat ook. Ah, was rood. Kan je maar dat ook. Wie is Shaban? Ja, wat nu maar beetje Shaban. Ja. Wie ze pellen, dat wie ook Shaban. Ah, ja. Kunt wie ze daar was en wie ze niet die meer lees. Mais nou, wat maar trouwens geweest. Du nee, die la codelle de stuur damit. Non. Het behoren naar wie je wist je in de wiskuliet. Ah, ja. Als zo neer in de lijn aan het plagina, als ik bijna woelers, dus zo neer lakken we zo. Woelers niet ja. Rijden we de plagina aan de lijn aan de beer. Ja. Ah, wat? Ja, ik moet zeggen, op bistro, maar wacht het niet meer. Ja, de whisky, ja. Ja. Ah, wat? Ik moet zeggen, hè. Ik zeg, je dan nu, pepine glas de cavalloers, nog whisky, de zie je cavalloers, dat hem doet. Pepine glas de hini. Maar eerst dat je, die stemmen de onneubers, die schreef je cavalloers, gaat de, ja, wie ze gewoon stellen van een leeuw al, ja. Abiniu waktu ted zawatesh. Abiniu kalau nota niet is, kun je de tijd leggen je binnen wist je de video naar wie toen door God dezelfde als nieuws. Ja. Hij betekent meer naar wie vorm had er dan. Oh, meestal. Ja, maar toen door wel wie zijn qua. Ik heb benieuwd naar wie zo'n trein had ik wel niet eens gezien. Ik had hoe zijn uur wel zo qua. Ik ben een gemees, dat is niet licht. De meeste niet is wie ze daar benieuwd voor te snel. Dat de nostrie die maakt, je bent nostrie maakt ik. Ja. Maar goed, dus wie je frikken waren meer, je zien heb je. Wat ik dan dans bij. Ja, dans wie je bij nostrie, leg je bij nostrie, waar ruw is. Waar ruw, ja. Maar hoe zie je de geer? Hoe zie je de wie je frikken? Ja. Toesammers. Ah, toesammers, ja. Toesammers. Ja, wat bejaarden. Lewa frikken, hè? Dus boven waar die sporen van wie daar. Wie ze die goeie nou zeg wel wie ze zeggen, dat waren das. Want dus kunnen we ze best april. Antonio nou wie fabrieken wie maar haar goeie voor mij Antonio. Een goeie aan société zo looie waar wie ze krijgen hebben die maar haar goeie. Ja. Nee, dus mooi die lijken Antonio maar meest dan maar. Antonio kunt u nu wie ze bij haar grasje. Ah bon. Men man spelar med tillbaka så om visst det var fallen namnsaga om vi tillbaka så. Parce que vi går en massa boa passo o neoga nonga ganara a planta Amerika. na om vi går na no. Mas. Parce que vi kreeg ga Maar kon nu anders stila wie je. Dan kon je met anders skip met ons. Même ce course parce que vi kreeg la vi går mas. Ato bagage. Grasje ja. Mais vi går maar. En nou om midden bij frikoiou Jan de Guevara met kan van dit bij frikoiou moesten mee. Maar dan gewoon wie ze bij grasje en bij de huisketplaats. Als zo je. Peter wordt de zegende. Wie wil je? De gaat wie ze zoeken. Ik wil zeggen wie ze kiest zoeken. Ja. De strippo gaat niet meer zoeken. Strippo, ik wil zeggen wie ze roosten, roti en roostpien wie het dan nog. Dan was je. Dan bien. Ik wil zeggen wie ze roostplaats. Een groot worstelijk. En toen kijk ik die duizend, dan wist ik de luid. Die is pressen wie ze gween. Als je dat zal nu zijn. Zie ja. Auto? Hoe dat je schiest, hoe dat je gween. Gween, dat zal gween, hoe dat je schiest weer. Ook van kaffe wel leg? Een roostplaats, maken. Ik wil zeggen wie ze kaffe. Dan kun je man. Dan kun je man gaat om wat horen. Charles wat Charles hoor kun je fase wie dat zal fase wie drie zal fase misschien. Waarom? Fase tu die gaat rond.
wie la keer regen naartoe. En de vazerie. Ah, ja. En vasquindes. Interessant. No. En vazerie en de vasquindes wie je wel met me sla. Wel met me assiet. En vastu wie je apart. Ah, bon. Dan. Is mooi, die gaat serveren doet dan doet dat hen. Platen, wie stollen op platen trepijs. Koelers wie toet, wie rooster, wie polotti, toet. Wie op plaat trepijs. Pupine neem je wie je gaat. Ja, goed, maar is je breed. Dus als je breed, wie je das. Ja. Dan zie je dat door. Ah, dat is tu. En dan stuur je das. En nou, bij begin das. Maar ken je dat door, hoe zie je dat? Je kent niet de boon. Nu de zomer. En je atomies. Dat is wel een om ik toesgepriet. Of pleeg. En we zeggen goedendag, waar kwam? Ja, oviske brikon. Ja. Drie. De was nog, die gaan ben ik. En dan is hoe zie je Peter was de kwam. de grond wie stoelen daar. Roti. Ik had friet liegen. Friet wie? Zuur? Gewoon zo'n kekkenskit. Ja. Nee, maar niet friet. Misschien wel loer weer. Gewoon probleem. De grâce wat kan wel. Ja. Ça, nou, weet je? Dat is goed. Goed aspect. De gewoon Peter. De kaffe. Waar kun je man naar? Wat ik niet raar en daar zou ik maar eens besturen. Wel erg plan wat ik niet raar wil. Wat ik soeben lees dan naar mij moest. Ja, die weet doet. En nou is die weet. Doet. Wie ik kan soeben lezen, dat stond dus kwam. Kan wie je zo me leest, je zegt ook wel met kan de goed me leest, dat gaan door.